Jullie binnen de sportkampioen huldigen en dit jaar met name de Protte Jeugd. Waarom doe je hem dat? Wij doen dat omdat we het belangrijk vinden dat de sporters die het een mooie prestatie hebben, dat die in het zintje zet worden. Doe eens nog huldigen door de gemeente. Wat doet dat met jou? Ja, hartstikke leuk. En vorig jaar ook al, maar wel elke keer wel leuk. Ik hoop uiteindelijk om bij de Olympische Spelen te komen. Maar ja, dat is wel een heel groot toernooi. Nou ja, eerst maar eens een keer Nederlands kampioen hopelijk ooit te worden. Ik vind het leuk dat er aandacht aan wordt besteed. En zo wordt de atletiek ook iets bekender. Mijn doel, ik heb niet per se een wedstrijd, maar mijn doel is gewoon om een stijgende lijn te behouden. De Olympische Spelen zou wel cool zijn. En mijn doel voor nu is om het EK te halen in 2028 en daar een mooie plaatsing te behalen. Ik train 5 keer in de week. Ja, je moet er ook wel wat voor over hebben. Hoe belangrijk is sport? Het is eigenlijk op alle manieren belangrijk. Het is net alleen nog wat betekent, goed voor het lichaam, de ledematen, dat ze wat bewegen. Maar het blijkt uit onderzoek dat het heel goed is voor de hollen. En wat het mooiste is, als het een beetje aardig is, het zie je bij deze ben ik wel op het podium. Het is gewoon gezellig, het is leuk. Je ziet wel als ze met hun team zijn dat ze het dan ook wel heel gezellig hebben met elkaar. Het is gewoon een hele gezellige avond. Ze zijn hier in de foyer nog een hapje en drankje aan het doen. Het is gewoon een avond vol plezier, er wordt gelachen en het is altijd wel een feestje. En als je ze dan vraagt waarom het zo goed gaat en waarom ze die prestatie halen, dan merk je toch wel dat het vooral ook dat ze het samen kunnen doen en dat het plezier is. En dat is gewoon heel mooi om te horen en te zien dat vooral plezier juist die prestatie maakt. We hopen met dit, wat deze mensen in het centje zetten, dat net alleen nog zij in het centje gezet worden, maar ik de vereniging en de trainers, maar de bestuursleden. En dat het een stiepe is van gewoon die dat twijfelen, mag ik wel sporten gaan, meld je morgen en probeer hetzelfde te brengen.